Hallo, welkom bij Jonaissance. Ik ben de host Jonas en vandaag zit ik met een zeer getalenteerde artiest, namelijk Calya J, Jessica Boylewe Balehin, a.k.a. Auntie J, a.k.a. the EI scientist. Y'all know what's poppin'. Voilà, heel uitgebreid. Nu, onze eerste ontmoeting vond ik heel interessant, want dat was eigenlijk niet de bedoeling. Nee, dat was niet de bedoeling. Dat was eigenlijk een dubbele boeking. Ja. Maar ja, uiteindelijk, ik vond het wel interessant, want je was bezig met muziek. Want jij was een resident van een soort traject hier, waarvoor ik te laat was. En dus eigenlijk was ik de intruder die dag. Inderdaad. Nee, dus, onbewust. Dus ik heb dus in juli heb ik 5 weken residentie gehad om mijn EP te creëren, mijn nieuwe album te creëren. En ik zat in Deze, dit lokaal. En ik kwam zo toe en I was like, what's going on? Snap je? Deur stond open en zo, maar ik moet beseffen, mijn materiaal en zo staat daarin. So I was like, what's happening, you know? En dus ja, zo heb ik u dus ontmoet en dat was echt, it was aangenaam. I was not like, who the fuck is her? You know? Ik ben heel awkward. Zo'n moment, zo, als iets onverwachts is, zo, dan weet ik niet, misschien ben ik fout, hè. Misschien is dat niet geboekt hier, hè. Dan ben ik hier zo random. Dus dat was zo, het was nice dat heb ik kunnen oplossen. En ik denk ook dat, ik hoop dat ik niet zo'n last was geweest toen. Maar het was interessant, omdat ik heb uiteindelijk dan, we hebben zitten babbelen en daardoor heb ik dan ontdekt, jij maakt muziek en je hebt dat dingen uit en je hebt ook dingen van mij gehoord, dus dat is ook wel goed. Allee. Dat was goed, though. Like, y'all should check his maar music. Je moet vooral haar checken, want dat is, ik eigenlijk, om eerlijk te zijn, ik heb een liedje bij Mijn Vind ik Leuks. Eigenlijk, dat moet er meer komen hè, van u. Maar dat één, ik vond dat gewoon... Er zal meer komen, though. Cool as fuck. Ja. Dat vind ik zo'n vibe. En dan, gewoon wanneer dat je komt, denk ik, oké, let's go. Gewoon. Shout out naar Deadbeat Larry. En ook, mijn vriendin is ook van uw stuk, ook in dat liedje. Ik vind dat ook gewoon cool. Female rappers in het algemeen gewoon. Het is anders, maar ik kan dat appreciëren, omdat dat is ook een vibe. Zo. Ik denk dat je moet niet uiteindelijk veel gemeen met zo rappers in het algemeen. Nee, iedereen is zijn eigen. Yeah. Maar ik vind het wel cool, omdat je hebt nog andere liedjes laten horen. En dat was dan compleet iets anders. Dat was gewoon... En ik was aan het stressen tegen u van, ik heb niet echt een thema, ik doe gewoon dingen. En jij zei, ja, maar ik doe dat ook. En je laat dat horen en dacht, zoals mij, verschillende dingen, 10.000 keer beter. Maar zo, dat was tof om zo iemand te kunnen hebben dat kon relaten met... Ja, nee, ik ben ook gewoon de... That's the thing. Ja, maar dat is het ding. Like, I'm so many things. Like, ik ga niet zeggen van, I'm just a singer. Want ja, I am a singer, but I'm not just a singer or the singer. I'm more of a performer. So what I do is I take rap, I sing, I take spoken word, and I squish them all together. And it depends on ook how I'm feeling the song. Bijvoorbeeld bij Larry, dat is gewoon pure rap, because he's a rapper. Yeah, maar dat is iets, I can't help it. It's within me. It's, it's part of me. So, dat gaat er sowieso wat in zitten, of course. Omdat, ook als je bijvoorbeeld, een goed voorbeeld is eigenlijk, like, Biggie Smalls, the reason why he has these nice flows is because, like, ik heb zo'n documentaire van hem gekeken and he's actually a great singer. Nee? Maar ik heb nog nooit gehoord eigenlijk. Daarom, but nobody knows. That's why he's so great. Dus for me, like, that's so, whenever I rap, I don't try to, it just happens. En het is ook gewoon echt leuk. Like, I love playing around with different flows and blow people their minds. Want er zijn zo, as a musician, you record stuff with people and there's like a lot of music in the vault of flows that I've tried out and stuff that I've experimented with that will never maybe not be shown to the world. Dus whenever I get the chance to, I try to incorporate as much as I can of myself into stuff that actually comes to the world. Ja, ik kan me ook herinneren met het gesprek ook, hè, dat het
het is tof. Je zegt ook van, als ik samenwerk met iemand, het is op iemand anders zijn of haar liedje. Je probeert gewoon te matchen met wat er op dat liedje past. Maar voor jezelf zijn er geen boundaries. Het is gewoon hoe dat je voelt. En dat hoorde ik wel in muziek ook, dat je hebt laten horen. Muziek waar dat je nog aan het werken was hier. Toen ik dan toch hier was, heb je dan mogen horen, exclusives. Yes. En dat vind ik ook wel nice. Je was nog bezig, ook met een ander project. Dat was toen ik denk aan het opruimen was of zo. Nee, niet aan het opruimen, ik was nog aan het opstellen. En dat was een ander project zo met zo elementen van natuur en zo. Dat met de piano. Met Brenda. Ja. Shout-out naar Brenda. Maar dat was zo'n vibe ook. En dat bleef in mijn hoofd daarna ook nog. En dan, ik denk toen we weggingen, na het opruimen, want we waren met 2, waren we allebei nog aan het nazingen. Nog. Dat 1 melodietje. Ja, wel. Maar ik vraag me af, hebben jullie nog... Nee, want ik heb 2 sessies met haar gehad. Ja. En dus de eerste sessie waar jij dus bij waart... Dat was de eerste. Dat was de eerste sessie. En daarin hebben we eigenlijk de instrumentals gecreëerd en zo. Van oké, welke elementen gaan we gebruiken? Want het thema is... we hebben gewoon het thema gepakt van de emigratie van vogels. En dus ik heb zo vogels, want wij moesten zo'n wandeling gaan doen om 4 uur 's ochtends. Ik ben echt... ik kan echt een ochtendmens zijn, maar... Dat is wel heel vroeg, hè? Ja, dat was echt too early gewoon. Rough times, but... ik was ook gewoon zo aan het rondlopen, luisteren wat ze aan het zeggen waren en zo. Maar ja, aandachtig, maar ook niet. En ik was gewoon zo van, oké, I need to record something. Dus ik pakte gewoon mijn telefoon en I was recording the birds. Gewoon de gsm gewoon? Ja, gewoon mijn telefoon. Met die telefoon heb ik gewoon mijn gsm. The birds, zeg maar, recorded. Which was fun en wel nice. En dan heb ik dat ook incorporated into the production that we made. En ja, het is echt gewoon om zo die travel, it starts off with Brenda doing a spoken word. And then, maar heel rustig, and then we build it up into this climax moment where I start singing now we prepare to lift off. That's the part that you didn't hear, maar... en dan heb ik daar ook nog zo'n kleine verse bij gedaan, zo à la Burna Boy, so now we prepare. I don't know, I cannot do it. I don't remember the text right now. But kijk, misschien bij toestemming kun je nog daarin editen of zo. Yeah. Normally we were supposed to record the video last week, maar oké. didn't pull through door the weather. So. Ja, want je hebt wel met veel bezig, denk ik ook. Je hebt die residentie gehad om aan je eigen EP te werken. Maar zoals ik daarnet al hoorde, van ik heb plans, heel druk. If you know me, all of my friends know, I'm booked and busy altijd. Even though it doesn't seem that way, I'm still busy. I always have something to do. Want ik moet ook heel veel tijd, ook because I do a lot of things and because I'm multifaceted in my art, moet ik ook echt de tijd nemen om ook gewoon to detach from the world and to come back to myself, to the center of my being. En even luisteren naar, oké, wat zijn de volgende stappen? Dat is zo belangrijk. Dat is ook iets waar eigenlijk heel mijn opkomende EP, album, over gaat. Is gewoon het leren kennen van jezelf is zo belangrijk en what you need is so important. En dat is zoiets wat wij niet worden aangeleerd of zo. Of wie dat jij, je vision, learn to develop your vision en wat dat goed voelt voor u. Dus ik moet echt heel veel tijd spenderen op mezelf, maar ook the stuff that I do is I work with people, and music is not only music, it's also energy. It's a certain energy, and you tap into one another's energy. En ook bij workshops dat ik geef of zo, I have to tap into people, their energy, what do they need? Want ik geef songwriting workshops, vocal workshops ook, en I produce for artists as well. Shout out to Amrita Khan, I'm working with her now. Heel plugs. That's me.
En dat neemt heel veel tijd en gewoon echt energie, because music is all about energy. Ja. En dus ik moet gewoon de tijd nemen om to declutter, nature and all that stuff. Dus I always have something to do. I'm always doing something, gewoon. Ja, nu even, je mentioned je EP en over wat het thema is. Ja, dat was een heel proces wel. Je hebt de tijd genomen om daar... Ja, toen ik het zag, toen ik er was, werd ook gewoon even ook in uw space ook. En daarna had je ook nog wat tijd genomen voor jezelf, om gewoon even niet bezig te zijn met muziek. Ja, juist. Dan lag je daar zo. Ja. So, met de tv, fucking luid. I mean, if you hear it like this, it's fucking loud, of course. Ik zeg zo, ik ga testen, hè. En opeens zo in de tv, zo, ik dacht... Nee, maar ik voelde het wel. Ik voelde wel waarom dat je even zo... Nou, ik ga even... Ja. Maar misschien, kun je daar wat meer uitleggen over hoe dat je proces is geweest en waarom dat je het zo wil aanpakken ook? Mijn visie voor het hele project in het algemeen, de eindvisie, is dat ik visuals en muziek samen wil brengen, maar ook mijn performance wil samenbrengen in één show. Like, I really wanna guide people through who I am as an artist, maar ook echt elk facet. Like, gewoon echt ik wil iedereen hun senses, ik wil die gaan prikkelen. So, ik heb 5 weken hier gezeten en 5 weken echt zo gewoon per song of hangt er vanaf wat de flow is, because I really listen to my intuition in die residentie. I really had to, want het was gewoon opstaan. Like I woke up at 9 of zo, elke keer, because mijn wekker gaat altijd om 8:30 standaard, ook op zondagen. And I'm still showing up late at certain events. Ik heb dat ook, zo. Maar je denkt, ik heb een strategie, ik heb een structuur. Maar in die end zet je nog steeds jezelf. So I wake up at like 8:30. Ik drink een glas water. I try to. En dan doe ik mijn yoga voor 15 minuten. Soms langer, depends on what my body needs. Like, I really check in with myself van, okay, how do I feel today? En dan neem ik een douche. Ik kan niet eten voor ik al die dingen heb gedaan. Okay. Like, I'm not gonna eat before I do that. Dat is wel een routine in. Ja. En dus ik neem dan mijn douche. En dan I'm gonna make my food. En ik zit ook gewoon zo... hetgeen wat ik ook doe, is zo affirmations. Like, ik heb gemerkt in deze residentie, ook omdat ik out of my comfort zone was en ook omdat ik niet thuis was, like, I also lived basically here. It was not like I was going back and forth to Antwerp. I was living in like a studentenkot and that's a different thing. I didn't know you students are so nasty, like... The fuck? Like, hoezo jij leeft like that? Like, I was so scared I couldn't even eat. I was just there like, damn. Maar heb je nooit op kot gegeten of zo? Of? Nee, dus toen ik was afgestudeerd vanuit middelbaar onderwijs, dan ben ik gewoon direct gaan werken. En dan heb ik mijn eigen appartement, zodat ik mijn eigen appartement ook kon huren. Oké, dus je hebt heel die brakke fase geskipt. Ja, ik heb dat geskipt, because I already felt like I was... Like, die brakke fase had ik gehad. Ik heb 2 jaar op de kunstmajora gezeten, which felt like 4 years for me. But dat is een muziekrichting dat ik daar heb gestudeerd, popzang. En wij waren gewoon altijd zo'n shit aan het doen. Like, we would go out every week to a concert. En de dag daarna hadden wij school, snap je? Ja. So dat is echt gewoon... Oké, je hebt het wel vervroegd gehad. Ja, vervroegd. So I was like, I don't need that shit anymore. Dus... en ik voelde ook van, ik moet echt even mijn eigen weg vinden in muziek, omdat ik dat echt vanaf kleins af aan, like, ik ben vanaf mijn 6 jaar ben ik muziek beginnen spelen, op gehoor, piano en zang. Dus ik deed echt zo cd's van Adele of zo, like I would listen and then I would play them and I would... Dus geen noten leren of nee. muziekschool? En dan ben ik eigenlijk op mijn 9 jaar naar de muziekschool gegaan.
to actually study. En dan vanaf daar is dat gewoon altijd zo gebleven tot aan kunstmajor. En dan was like, I need to find it on my own. Because, dat is echt too much. Het ding is ook wel, bij zo, als je dat op school leert of zo, je hebt verschillende ways en je hebt their way. En dus dat is wat je gaat leren. Ja, wel. Dus ik heb zo niet echt de tijd of zo gehad to really find my way. Dus dat heb ik dan zo afgelopen 3 jaar, want ik ben in 2019 afgestudeerd, dus wat is het nu? 4 jaar. 4 jaar heb ik dat zo gedaan. Ik heb mijn eerste EP gedropt, ook volledig zelf geproduceerd en geschreven. En dat was gewoon met alle tools die ik had en zo. En het is grappig, because 4 years from like now, I was such a different person dan dat ik nu ben. Zoveel dingen geleerd by just following my own path, like my own way of making music. En ook gewoon de music business, daarover leren. En mij gewoon in my own way. En dat was echt gewoon superleuk. En I learned a lot and I bumped to so many walls. Maar dus, I'm here now. And I've done the residency, so where was I on the schedule? Okay, so I go, eat. Nog niet vertrokken. Nee, nog niet vertrokken. So eat and then I walked every day to here. Dat was zo 1 kilometer en een half of zo ongeveer. Van hier. En I love walking, so. En het is hier ook super rustig. Leuven is super rustig. Soms. Ja, jij bent van Leuven. Ja, ik woon in Leuven. Jij woont in Leuven, oké. Ik heb zo meer het gevoel van, ik heb ook gewerkt in Leuven. En dat was precies, elk weekend was er iets te doen hier. Ik werkte in de horeca, dus dat was zo... Ja, zo onnodig druk elke keer in het restaurant. Gewoon puur omdat er zo een feest op Oude Markt, Grote Markt, constant. En dan denk je van, waar de fuck komen die mensen vandaag? Het is zondag. Inderdaad. Dus om nu te zeggen, het is rustig. Ja, op zich, in normale periode, ik bedoel, denk ik, als school is of zo, in de week heb je al die studenten die dan zo zitten. Maar het is juli, hè, dus er is niet echt iemand of zo, want ik zat ook wel in een studentenbuurt. Oh ja, je hebt dan zo die sweet spot, maar zo wanneer het vakantie begint te worden, voordat de events starten, in de zomervakantie dan, heb je zo'n sweet spot waar dat je zo, dat het rustig is. En ik denk dat toen was dat je daar werd, dat je hier werd. Ik ben van 3 juli van 1 juli, maar van 3 juli ben ik beginnen werken. Dus van 3 juli tot 5, 6 augustus hier geweest. Maar ja, je werd echt de dag voor dat ik ging starten, was je hier nog. Ja. Ik heb wel, want ik had wanneer was dat? Voor de test, wanneer was dat? Dat was eerst een dag. Dat was toen die dag. Ik denk dat jij me nog had gestuurd om te komen opnemen. Juist. Maar toen was ik zo van, I'm already leaving. Ja, nee. Maar dus omdat alles lag nog boven. En ik heb dan, want ik zocht die kabels van de doos. En dat was daar, maar ik heb gewoon alles terug daar gelegd. Buiten het tapijt. Maar ik volgde je, dus ik dacht, oké, het is wel gedaan. Dus ik heb die gewoon terug in kot gelegd. Hè. Maar nee, het zag wel interessant uit, dat ik zag... had iedereen een eigen koptelefoon? Nee. Blinddoeken. De listening session. Maar wacht, hè, dus then I come here. Ja, En dan begin ik, dus ongeveer 12 uur, sometimes it depends on how late I was working, dus van 12 uur tot 12, van 12, of van 15 uur tot, 2 uur of zo in de nacht, en dan ga ik terug naar huis en dan de whole routine again, dus elke dag dat. Maar dus, ik kom hier, soms zet ik zo wat van die frequenties op of zo, to really clear the space, and to really gewoon aankomen. Ja. Elke week ook zet ik een intentie. En dat heeft uit te maken met mijn voorwerp, maar ik mag dat nog niet nemen, I guess. Alles op zijn tijd, hè? I know. Ik ben de host hier. Dus dan zette ik altijd elke week een intentie van wat de week ging zijn en zo. En de eerste intentie van heel de residentie was, ik heb zo van die kaarten en dan was dat zo water en dan is like, oh my god, flow like water, so I had to let everything basically flow. Dus dat was dan ook de intenties. Dus elke dag zo
wanneer ik dan ook zo voelde van oké, ik heb even 4 uur, 5 uur, 6 uur aan een stuk aan een productie gewerkt, like I need to take a pause. Dan, want dat is ook echt dingen dat je moet inplannen. Like, I'm such a focused person. Like, I move forward. En dus ik moest echt mijn pauzes, mijn eetpauzes, echt gewoon dat echt inplannen op een uur van ga nu eten. Because otherwise I would just skip it. En dan, inderdaad, kijk ik tv. Dan kijk ik een documentaire to really inspire me to get inspired. Voor de visuals of gewoon een domme film to take my mind off things. Ik denk dat het toen... Het was toen een domme film, because I was so tired. En dus normaal gezien is er niemand. Dus ja. Zet je echt in je eigen space. Ja. En kan de tv ook luid staan? Want het zicht was echt... Ik ging dan kijken, want ik dacht, van waar komt dat? En ik ga dus zo achter het gordijn, zie ik dat zo liggen, zo. I mean, a girl gets to be relaxed, snap je? Ja, ik ga niet judgen, maar het was echt gewoon... Het was echt een zicht en dan keek ik zo op tv en dacht, oké, dat is een vibe hier. Maar ja, je had wel alhoewel uitgelegd dat je wel lange dagen doet, dus op zich... maar je was nog niet weg ook, hè? Dus nee, ik was klaar en je was er nog steeds. Ik was daar nog steeds, ja. Nee, maar dat is wel... Ik vind dat wel zot. Heb je dat altijd zo gedaan, of is dat echt puur omdat je nu dit kon doen, dit kon gebruiken, dat je zei, oké, ik ga gewoon een hele dag, echt tot kei laat in de nacht, daar gaan werken. Want jij zei ook bijvoorbeeld met de session van Cool as Fuck, liet je daarvoor? Gewoon de sessie. Maar dat was ook kei laat. Dat was ook super laat, ja, omdat dat is gewoon het ding, je weet niet, you don't know when inspiration is gonna spark up, so... En dat is ook zo'n unconscious gebeuren. Bijvoorbeeld bij Cool as Fuck, dat was echt zo om 5 uur 's nachts. Like, ik was daar om 5 uur in de middag of zo. Yeah. I pulled up and he was like, ja, je hebt toch beats en zo? Dit was like, yeah, whatever. And then he came with like, then he played me a couple of songs and he played Cool as Fuck. And I was like, bro, ik wil echt hierop, man. Deze song is fire. And he was like, okay, let's do it. Maar die verse... Like, you can also hear the craftsmanship. Die verse was echt gewoon... I had to squeeze it out of myself. En dat heeft echt zo... Ja, we first made a couple of other songs. Maar dan, dat was zo van, oké... he was like, oké, die Cool as Fuck, die song voor mij in het algemeen gaat echt zo over zo... The embarrassing things. Zo delen van jezelf en zo. Dus ik was dan zo van, oké, I had to dig in a little bit into myself to get it out. And the same thing met deze songs, like I really need to take the time to get inspired and search also for inspirations. Want per song had ik ook een different kind of view, een verschillend thema. Mm-hmm. En ik ben ook echt per thema gewoon gaan kijken van oké, how do I want it to sound? Oké, deze artiest, dat en dat en dat. Oké, dus dan ga ik meer dingen opzoeken, bekijken, beluisteren. Want ja, ik maak ook mijn eigen productions. En ik heb ook echt al zo beseft met de productions dat ik heb gemaakt van deze EP, dat gewoon echt instrumentals zijn. I cannot call it beats anymore. Gewoon omdat ik daar zo hard aan heb kunnen werken. En dan de teksten ook gewoon geschreven, maar sometimes you just go and you're in a certain type of flow and het maakt niet uit hoe laat het is. Like, I'm not gonna go home until it's finished. Yeah. Ik ben gewoon echt iemand die, like I said before, I'm so focused, like... gewoon en zeker wanneer ik was van oké, ik heb 5 weken to do this shit. I will do it. No matter what. Like, bijvoorbeeld Annaleentje was like, ja, soms gaat je misschien niet, misschien wel. I was like, you don't know me. You don't know me. Want als ik zeg van ik ga dat doen, then I will at the end of the 5 weeks, I will have the product that I need. Maar dat helpt je ook, hè? Dat is motivatie. Je weet, van dat tot dan heb ik tijd. Mm-hmm. En ik wil dat bereiken. Mm-hmm. Dus je weet, het is als je een game start of zo, je weet alle rules. Mm-hmm. En dan kun je niet... Je moet het halen, hè? Zeker als je dat in je hebt van... Ik kan niet gewoon unfinished... Ik plan het nu juist uit. Mm-hmm. Dus no matter what, je moet het wel hebben op het einde van de dingen. Want het ding is ook, ik heb ook echt... In het voorjaar, ik heb alles gepland voor the next month. Up until the show op 3 februari. In de single. In Antwerpen. So... I was planning up until those 5 weeks. Like, I couldn't wait. Ik heb zelfs echt dingen
niet gecreëerd just because I knew. Like, when I had inspiration, Ja. dat is voor mij anders wanneer ik thuis ben dan dat ik hier de space heb to detach from the outer world. Want voor mij, also, like I said before, like I need to detach in order to dive into myself to know what I'm trying to say or what I'm trying to create or what is coming up, to really translate it into a song in like a creative work. Dus wanneer ik thuis ben, there is too much noise, there is much access to things that might distract me. Not that I can be distracted of zo, maar ik weet gewoon van, morgen moet ik om dat uur daar zijn, so I actually should go to sleep. Snap je? Dus dat zijn zo die dingen. En when I really gave myself gewoon de tijd en de opportunity to create for 5 weeks. En dat is echt iets wat ik al zo lang wilde doen. That when I got the opportunity and created this space for myself, dat ik gewoon dat volle bak heb genomen. Like, ja, alles. En ook gewoon, het klinkt nu zo kei intens. But like, of course, I had moments where, waar ik echt gewoon was van, oké, I'm so done. Like, I'm so fucking tired. I'm so done. Ik kom mijn eigen space, dit, dat. Maar dat zijn zo van die moments that could make or break it. Where I was like, okay, just chill out. Ga dan gewoon even 3 dagen naar Antwerpen terug. Relax, take a bath. Come back with a fresh mind and a fresh, feeling. And continue working on it. Ja. Want ik weet gewoon van, dat is gewoon hetgeen wat ik wil doen. Uiteindelijk, je plaats... Ga niet weglopen of zo? Nee, wel. Dus daarom. Dus ik had ook echt gepland van... Oké, I'm not gonna do anything in deze 5 weken. I'm only doing that. En dan, waar je daar net over wilt beginnen... So, I did a listening party at the end of it... Because I woke up at the beginning of that week, the last week... And I was like, damn, I feel good. I feel like I want to share this energy with people. Like, I want to close it out on a good note. En ik was zo tegen... Want eerst, I didn't want to do it. Dat was echt zo aan het begin van dingen waar I was like... Nee, ik wil dat toch niet doen en ik wil dat toch niet doen. Maar ik stuurde zo aan Annelien en I was like... Shout out naar Annelien, by the way. En ik was zo van, oké, let me just do it. En dan had ik dus die luistersessie georganiseerd. Aan het einde van alles. En ja, er waren ook gewoon een paar mensen die gekomen waren. Like, it was a small group, maar dat was perfect for what I was going to present to them. En ook, het waren mensen die ik kende, mensen die dat ook muziek maakten, die me ook al hebben zien performen, maar ook mensen die ik niet kende. Dus het was echt een goede gemengde groep van mensen. En dan heb ik ook verteld over het thema. Het thema eigenlijk van heel dit is... waar ik mee gewerkt heb de 5 weken is purpose. And what does purpose mean to you? Like, wat is dat voor u? Wat is er dat in uw leven dat jij voelt van... this is really my purpose, this is really my thing. En welke aspecten komen daarbij... when you're fulfilling or going after your vision. En dus de onderliggende thema's per song dat ik dan heb onderzocht, is zeg maar, voor mij personally, my environment. My environment in het algemeen ook gewoon is something that could support you or it could build you up or it could break you down. En dat is echt zo, it's been so important to me, omdat ik zelf echt, I've been rising like a phoenix. Out of my own ashes, because ik had 2 jaar geleden een burn-out door het werken in de horeca en dan part-time muziek te doen, part-time dat. En dat was echt gewoon, like, it was crazy. Ik was op 7 op 7 aan het werken, dat was niet normaal. Like, I wasn't sleeping of so, eating even, like. Dus ik heb mijzelf gewoon echt helemaal terug moeten opbouwen. From the ground up gewoon. En... echt zo gaan bekijken van oké, wat zijn de factoren die hierin hebben meegespeeld? En dat was onder andere mijn omgeving, omdat ik ben heel gevoelig voor woorden en voor gewoon environments in het algemeen, gewoon woorden en zo en uitspraken. En bij mij dat blijft nog hangen voor echt een lange tijd. Dus surrounding myself with people who are like-minded of positiever of going
going at the stuff that they like in life, heeft mij echt zo terug die boost gegeven to continue and to also start my the creation of my new album. En ook, solitude, so I had to go in like solitude, isolate myself from the world to really discover who I am inside and how I work and what triggers me, what doesn't, what makes me happy. En dat zijn echt zo van die vragen en die dingen dat wij niet echt zo bij stilstaan of zo, like how important that is and how it can make or break something in your life. En dan heb je zo, na die 2 dingen heb je zo een grijze zone, want je weet zo van, oké, this is my direction, maar ik ben daar nog niet. Like, I can see it, maar ik ben nog steeds zo in that gray zone of like, I have to still do this and that and that. Dus dat is ook zo'n song dat ik heb gemaakt to really describe that feeling. It's like sad, but also happy, but it's like, you know, so. En dan heb je peace. Peace is like, it speaks for itself, maar meer zo van, how can I find peace in where I'm at? Dus ook when you're in the crazy zone, like, how can I find peace with that? How can I accept it? Not just accept it, but like, find peace with it. Yeah. En dan heb je alchemy, de laatste thema. How can I alchemize my experiences that I had into something that will benefit me into the future and will launch myself to that vision as well. Dus dat zijn zo belangrijke thema's to remind myself, maar ook to maybe help people think about what they're actually doing in their life and what they're... Ja, maar ik ben wel benieuwd, ook met... van wat ik heb gehoord, het voelde allemaal heel persoonlijk. En ik voel het ook, zeker met... als je dan ook weet, een stem in de achtergrond in een bepaald liedje, dat jij ook. Maar dat voelt niet per se als jij alleen. Yeah. En dat is tof, dat is een tof effect. Maar ik ben dan ook heel benieuwd hoe het is dan bij die listen session, hoe het moet zijn voor de andere mensen die dat horen voor de eerste keer. Zowel de mensen die je kent als die je niet kent. En wat dat je daaruit krijgt van feedback of reactie of emotie. Dat was echt... Voor mij, dat like... Dus ik heb nu gesproken over die 5 thema's, maar ik heb dat zo wat verweven in een overall archetype. Dus zo een mythologisch... van Griekse mythologie, zo'n archetype van Griekse mythologie. Chiron. Chiron is de wounded healer in de Greek mythology. En ja, dat is ook zo'n thema dat ik zo daarin verworven heb of zo. Want de songs die zijn emotioneel, maar die zijn ook uplifting in some, like powerful in some way. En dus ik had iedereen from top to bottom van hoe dat de album gaat zijn, maar ook de show gaat zijn. Ik had iedereen een blinddoek gegeven to really listen to everything. Zowel de instrumentals, de vocals, de lyrics, de backing vocals. Dus ik had hun een blinddoek gegeven zodat ik could really tap into hun eigen visualization and to feel also what's going on inside of them. Dus ik had dan zo... ik heb eerst begint dat zo met zo'n intro van... waar ik eigenlijk zo tegen mezelf spreek van... Oké, we're gonna go through the dark, like... En dan is het zo van... But why can't I see? En dan is het zo van... Oh my god. Because we have to go through. Do you want to go through it? And then, like... you know? Through the pain, through the obstacles en al die shit. Yeah. En ik zette dat zo op en like, everybody was just comfortable. En zoals jij mij toen hebt gecaught daar, toen ik die video's toen ik mijn film aan het kijken was, zo... Gewoon zo aan het tegen, like, everybody was in that position, like, relaxed, drinks, you know. Mm-hmm. En ik zette dat op, started, en dan op het einde zei ik zo van... bij de laatste song zei ik van, als jij wilt, mocht jij blinddoek afdoen. En people took off their blindfolds, but they were like, no, I'm still gonna close my eyes. I don't wanna, you know. En dat waren 8 songs of zo in totaal dan. Dus ik heb eigenlijk meer songs gemaakt dan I initially wanted to make. En dus, ja, gewoon elke song heeft echt een laag. Dus je hebt die intro,
waar dat je zo hebt van, ja, we gaan door dingen gaan, zijn jullie klaar? Dan heb je de tweede song, eigenlijk de eerste song die dat jij ook hebt gehoord. Dat is zo een soort van, there is like this vibe, it's a, you know, we're going into something. En dan heb je de tweede song, die dat al zo wat, zeg maar, darker is, of zo wat minder, niet uplifting, maar minder upbeat, up-tempo. En dan is er een derde song, die dat echt zo een soort van, it's really a conversation between me and all my multiple personalities, I would say, of so. And like the multiple personalities that I had when I was in survival mode before my burnout. And that I had to work through. Dus dat zijn allemaal zo die stemmen, al die dingen die ik ooit heb gehoord over mij, that I was still trying to identify myself with. Dus dat heb ik allemaal zo in een song gepropt. En dat begint zo heel stil met zo van die whispers. En dan is dat zo... En dan komt er zo'n spoken word stukje van... hoe gaat dat dan weer? Ja, anyway, zo'n spoken word stukje van... maybe this might be the end of... I'm only going back to set the record straight. So, okay. It's been a minute since I've been in this state. I'm only flashing back to set the record straight. And dus it's actually me already flashing back going into the solitude, but like knowing like all of these things are there, but we have to look at all of these things in order to know where we're going, like what we need. Dus die song, en dan wordt dat zo'n hele climax en dan valt dat zo terug helemaal in elkaar. And then we get to like Grey Zone, en Grey Zone heeft ook zo dat begint zo met zo van die donderwolken, zo'n een beetje, en it sounds so random when I'm talking about it. Ja, ik denk dat je wel kunt zien, de vibe, storytelling-wise, dat je wel... Je zet sukt in het verhaal. Zeker als je denkt, met de spoken word en met de whispers in het begin, het is niet alleen gewoon muziek dat je luistert of een liedje. Het is echt een verhaal met verschillende lagen. En ik denk dat wel duidelijk is. Ook al zeg je nu, dat is met donder, bla bla. Je kunt het wel een beetje visualiseren met, oké, het is niet alleen muziek, het is meer dan... You're going through something, literally. En dan zo Grey Zone komt dan op. En zo like, heel die story, dat bouwt zich eigenlijk dan op ook naar Peace. En Peace is echt zo... I have found something that is real, something that feels right. Like, it's more softer. Then we go into something soft. En dan de laatste song is echt zo... Dat is zo... Ik kan het niet beschrijven, because it's a song of like so many things. Like, dat is dan zo the alchemy. But like, one of the lyrics is like... babies build the secrets 'cause the precious form in diamonds. Lions, sirens, breaking away the silence. Spirits only white for path even desires. But why? Like, dat is zo een opbouwing zo van I don't know, van random thoughts. Maar like, zo, ik zeg zo telkens het ene en dan het transformeert in zo het andere. Ja. Dat is zo waar het die song dan zo over gaat. En die vibe van de instrumentals is ook echt zo... You're going like this the whole time, eigenlijk. En dan wordt het even onderbroken en dan gaat dat gewoon zo terug naar daar. It's like it's a bop the whole time. En dan de reacties van heel die trip van people was just so positive. It was only positive. Ik was so scared. Like, maar hoe voelde dat voor u? In the beginning I was like, oh my god, I'm so scared. Want ook toen iedereen binnenkwam... wij waren eigenlijk nog dingen aan het mixen, zo aan het pre-mixen zo'n beetje, to get the volumes up to the level that it needed to be. En dat is grappig, because everybody was talking to one another. Mensen die elkaar nog niet kenden, waren ook elkaar aan het leren kennen en zo. Maar niemand had door dat eigenlijk die songs al opstonden. So when you really set the intention, like, okay, you guys, we gaan nu luisteren, like, het gaat beginnen, and you give people, like, a blindfold, and they were in it, and dat was echt zo van, they didn't even know that the songs were playing already. En dan
Maar ik was ook echt zo scared in the beginning. Like, I asked Hazel, one of the co-producers of the... Shout out to Hazel, Hallie. One of the co-producers I'm working with. Ik vroeg haar echt van, ja, zou ik deze song daar wel in doen? She was like, girl, laat iedereen gewoon door heel de fucking process gaan. Want het ding is ook, dat waren al mijn ideeën. Like, the way you heard die ene song, like, zo waren ook alle andere songs. Dus dat was allemaal zwaar nog niet afgewerkt. So that was also something that scared me, maar that also gave me it's also been powerful to already include everybody into the process like this. Omdat je vaak gewoon alleen maar het eindproduct krijgt. En to already have such positive feedback from something that is far from finished was echt gewoon voor mij. I was just... I don't even know how to describe it, but I was drifting on the high frequency voor echt gewoon 2 weken daarna nog zo. When I got out of the residency and all that stuff. Like, iedereen was zo positief en everybody was like... Want je mocht er maar 1 keer naar luisteren. So they were like, maar wanneer gaat dat droppen en zo, dit en dat. And I was like, just give me some time. I need to work out some things. Dus en ook echt mensen die dat gewoon hun blinddoek wilden meenemen, like, for real. I was like, just take it. If you need it as an attribute, like, take it. Maar misschien als een memory en herinnering voor de... Wel, dat was alleen de reacties waren gewoon zo positief, that it really gave me a boost to continue ook gewoon. Ja. En voor mij, het was ook echt zo het eerste werk voor mezelf dat ik echt heb gecreëerd, waarvan ik echt voor mezelf ook overtuigd van, I like that, I like this, I like that, I like this. Omdat ik gewoon echt mijn ervaring en mijn experience echt gewoon in 1 project van de afgelopen 4 jaar heb kunnen steken op echt gewoon een niveau, like... I'm really getting in the place right now, or I am entering the place where I really want to be in. Ook the fact that I'm working with other people as a producer, that's echt gewoon one of my dreams coming true. Ja. Is het ook niet belangrijk dat jij ook gewoon fan bent van je eigen muziek? Ja. Niet in een way van, I'm the shit, maar zo... Dat heeft zoveel te maken. Like, bijvoorbeeld, nu met Amrita, waar ik mee aan het werken ben, we created, like, she came with an idea. And then I translated the idea that she had, I translated it into music. En wij zijn beide gewoon zo van, wow, we just did that. En het is gewoon die energie, like, it's that excitement van, wow, we created something dope. Like, dat gewoon echt, like, it did something to you. En dat is gewoon echt zo die... En it's not like, my music is the best of my muziek is echt gewoon the shit, like, you should listen. But it's like, I would listen to this because it's a feeling that I don't know, I cultivated, created into the world, and it's doing something to me, so why wouldn't it do something for you as well? Like, want ook voor mensen... After the listening session, we had like this gezamenlijke feedback moment where we were talking in a group. Like, it was just a vibe, like a safe space vibe. En er waren mensen die dat zeiden van ik voelde echt zo bepaalde dingen ook opkomen where I was like, er zijn precies dingen dat ik nog niet heb verwerkt of zo. En dat is ook echt zo part of the whole project. It's like, wat zit er nog in u dat you want to resolve? Of wat zijn dingen dat deze muziek u laat aan doen denken of opwekt dat jij eindelijk ook kunt gaan loslaten, you know? Because, like I said, like, it's energy gewoon. En if you feel your own song, if you're tapped into the energy of your own song, why not spread it? Why not pour it out into this world, onto platforms where people also can enjoy that feeling that you've been feeling, or feel that feeling that you've been feeling. That's gewoon echt, the most beautiful form of transmuting energy. Dat is echt gewoon music. Nu, ik vraag aan elke gast om iets speciaals mee te nemen. Yes! Nu is het de cue. Ik ben heel benieuwd. Nu is de cue. Ik ben heel benieuwd wat jij hebt meegenomen. Ik heb een aantal dingen meegenomen. Dat is perfect zelfs. Ik heb echt heel veel dingen meegenomen. So first off, I have the classes. People who know, they know.
Then I have... What is it? It's somewhere in this tiny... Voor mensen die luisteren en niet kijken, ze was in haar jas aan het... Ja, wel. So... En ze heeft een zonnebril aan ook, trouwens. I have deze steen. It's a gemstone. Ik weet even de naam niet meer. I think the name is Nee, dat is niet onyx. Dat is... Je mag ook eens tonen, als je wilt. The stone... like real YouTubers do. So this is my stone. It's a gemstone. Can you see it? Okay. So... This one is to protect me wherever I go. So I have it... oftewel in mijn bag, gewoon los zitten, oftewel in mijn jas. Je hebt het gewoon wel altijd mee. Altijd mee. And then these glasses, I always take them with me. Just like my headphones, we were already wearing headphones, so it's all good. And then, dit zijn dingen die ik niet heb kunnen meenemen op de residentie, because I was already having way too much shit. But ik kon niet heel mijn huis meenemen. So what I have here is... one of my decks. Yes, you can call me a witch, whatever. But at least... no, I'm just kidding. So we think that so like... I bet Jonas is scared right now. Anyway. Het is een dame met verschillende secrets. Yeah, so different secrets. So deze is zo'n deck that... Like, normally... Elke week zet ik dus een intentie and I just pull like a couple of cards to understand like where I'm at. And to also, to have some sort of guidance of so, want I'm my own coach, I'm my own cheerleader. Yeah. En dat is echt gewoon, I need these things sometimes. Dus ja, dit is zo'n deck dat ik heb gekocht in Malta, when I visited my brother in Malta. Mm-hmm. And it's just something that I wanted to bring today. Ik heb zo'n kaart dat ik nog nooit gezien eigenlijk. Zo'n kaarten, je hebt meerdere kaarten. Like, this is zo een soort van affirmation. Maar dat is niet zoals helder zien of zo. Oh, I have those too. I have those too, maar ik was op die... we're not gonna do that. We're not here for that. Maar ik wilde gewoon een intentie zetten voor deze show. So, you can choose one. Oké. En dat gaat gewoon een message zijn. It's just gonna be a message. Moet ik het lezen? Ja. Through prayer and meditation, I create a ripple effect of peace in the world. Yes, I love that. Okay, nice. En dat is gewoon... Is dat... Pak ik maar eens. Ik ook. Okay. Yeah. Telling me what to do and stuff. Nee, just kidding. Ik ben de host. I choose to learn through love. En dat kan zoiets zijn dat jij meeneemt doorheen je hele week, of that you meditate on, of zo. Op zich, maar ik heb zo het gevoel dat deze twee bijvoorbeeld, dat zijn nu twee dat we hebben getrokken, maar dat kan eigenlijk voor je leven ook zijn. Hè? Ja, dat kan echt voor je leven zijn, dat kan voor... Ja, zo... Dat is echt gewoon zoiets dat... We miss too much of like positivity in our lives, of dingen waar wij op terug kunnen vallen of zo. En having quotes like this op het begin van je dag of zo, dat kan zijn dat je zoiets tegenkomt en dat je een conversatie hebt met een persoon waar dat je dan over iets spreekt van in een van deze dingen. En I've encountered so many things already waar ik dat ook heb gehad, dat ik conversaties heb met mensen over bepaalde thema's waarin ik een legging in het begin van de week heb gedaan. En that gives me like the confirmation of I'm on the right path, like I'm going where I'm supposed to be going, because as human beings we need a lot of validation. Like that's also something I've been working on myself, like the way we all need validation, and that's okay. Maar through stuff like this I'm able to move without seeking it constantly or so. From the outside, so and then I have my singing bowl, which is very important to clear energy. Actually, I needed to do it at the beginning of this whole thing, but so eigenlijk moest ik even uitleggen. Anyway, I was just excited to show it to you guys. So when I was I started doing yoga when I was, I think,
9 of zo. Amai. Echt heel vroeg. So it's always been a part of my life. En daarin hadden wij ook zo van die singing bowls. There was a lesson with that once. En je moest altijd zo... het einde van de les gaat je zo liggen. En then you just breathe in, breathe out. En dan wanneer je zo deze ding hoort... Dan it's basically over. And you can just come out of it. Yeah. Maar ook zo... To have like... Soms, dat staat zo aan het begin. Want ik heb zo... In mijn huis heb ik zo een kast... zo'n kast waar dan mijn boxen op staan met mijn platenspeler. En ook mijn boeken in zitten en zo. En deze staat daar ook op. En whenever I come, because it's like not far from my door when I come inside. Dus dan doe ik gewoon zo bing. En dan is er gewoon even een moment of silence. En dan ben ik gewoon stil totdat die sound helemaal weg is. Ja, maar dat kan toch nog lang duren? Ja. You wanna play this challenge? Let's do it. Maar ik ga dat zo... You can just... Oké, I think it's gonna... Dat is steeds... ik denk is dat de nog steeds microfoon bezig. hoort echt hoe lang dat... Ja, maar ja. Maar ik vind het wel heel interessant. Ik denk ook zelfs, als ik hopelijk bij mijn volgende editie heb ik meer hulp. Dan kan iemand ook zo kijken voor de cues en zo, maar ik vind dat wel cool als geluid voor zo, het is maar dat geeft wel rust eigenlijk. Je gebruikt dat toevallig ook voor als je wilt slapen of zo, om peace te vinden dan, of niet? Oh, I should do that. Maar dan, op zich, omdat je gefocust op dat geluid en dat wordt stiller en stiller, maar dat maakt het mij ook rustiger. Dus ik denk dat dat wel... Ja, ik weet niet, ik woon nu niet alleen. Dus als mijn roommates opeens horen in de nacht zo, ik ga eens gaan slapen. Elke nacht denk ik dat... Nee, maar I mean, also disclaimer, I'm not perfect. I try to do as much as I can to maintain my peace, maar soms gaat dat ook gewoon mis, you know. Maar nee, dat is echt wel een goeie. Ik heb daar nog niet eens aan gedacht om dat te doen voor ik ging slapen. Maar dat is gewoon echt zoiets dat zo instant u rust geeft of zo. En wat is dat? Hoe heet dat juist? Dat is een klankschaal, een singing bowl. Oké. Maar ja, want ik dacht, je doet gewoon dat, maar je doet echt wel daar rond. Ja, want je kunt dat zo... Je kunt dat... Ook sorry voor de luisteraars. Opeens sorry. Ik moest even warnen, but I was so excited. Nee, maar... dus je kunt dat zo laten klingen, maar je kunt dat ook echt gewoon voor dat echt lang te laten. Ja. Dan kun je zo die... dat geluid zelfs ook luider laten worden door dat te doen en zo. Mijn stuk is daar niet zo goed voor. Want dat is een houten en dan gaat dat zo... Ja. Dus ja, dat gaat dan zo... Dat is wat moeilijker om dat te doen. Oké. Maar je hebt ook nog... Dus je hebt toch plannen? Je hebt al gezegd 3 februari in de single. Mm-hmm. En wat gebeurt er daar nu juist? Of wat kunnen mensen verwachten? Want ze gaan sowieso komen. Hè? Je gaat komen, maar om je toch al een beetje op te warmen voor de dag. Everything I was talking about in this podcast... You will experience that on the 3rd of February. Even kijken nu welke taal ik ga spreken. On the 3rd of February, you can
watch me perform along with my band and met visuals. And you'll also get like this tiny book waar dat je je eigen zelfreflectie ook nog kunt doen achteraf. Na de show, but I will be performing my upcoming album daar. And I'm currently preparing for this whole show. Like I'm currently doing the whole show, trying to create it voor 3 februari. Dus that's what you will be seeing. Wanneer komt het uit ook? Dat is nog echt even in bespreking, because it's only been a month. Oh, ja. Since I came back from the residency. En ik moet even nog wat keuzes maken van wat ga ik nu doen, zo en zo. Dus sowieso 3 februari. Ja. Dat staat De wel show vast. gaat daar zijn. Dus daar, de new songs, the songs that I talked about, the whole theme, everything will be worked out on the 3rd of February. So, En voor dat kun je nog steeds haar online vinden op de streaming services onder de naam Calya J. En waar kunnen ze nog vinden? Calya, Calya J. Came with the crew all this way. Dus Instagram, YouTube, Apple Music, eender welk streaming platform. En ook Amai Productions. Shout out to Amai Productions for being a part of my journey for these past 5 years and still being a part of my journey. It's my production company that I'm working with. Yeah. Not that I'm signed to. I mean, it's like nobody comes. Anyway, dus daar kun je me ook vinden. Eigenlijk zo overal. Ja, ik zal ze sowieso ook alle je dingen geven online, dat ze ook gewoon terug kunnen kijken en zo meteen kunnen volgen. Is er nog iets, een boodschap dat je wilt meegeven aan de kijkers en de luisteraars? Een boodschap? Voel je niet verplicht? Misschien heb je zoiets van, dat we het nog gezegd hebben. I'm gonna pull one of these. Oké, right. Ik geef jullie een boodschap over deze. En maybe I will elaborate, maybe I won't. Okay. When I accept the love of the universe as my primary teacher, I will always be guided back to the light. Dus I wanted to say, yeah, indeed. But some people don't really believe in that, so their beliefs are elsewhere, which is okay. Maar whenever you feel like you're stuck or you're finding yourself in a place where you feel like the whole world is against you, take a step back, take a time out to look at, is the feelings that I'm feeling and is everything that I'm seeing, is it really where I'm at in life? Is that my reality? If yes, don't be afraid to lean on the people that support you or love you or your family or friends, to ask them to help you get through this, or a therapist or anyone that you know can help you, or if your reality is not the not tangled in the negative feelings that you're feeling, just take some time out and rest and be kind to yourself. Go in nature, drink some tea, read a book, be kind to yourself, for real. You're already doing too much. Mm-hmm. Voilà, met deze wijze woorden ga ik moeten afronden. Ik wil eerst en vooral dikke merci gewoon voor de tijd, voor het tof gesprek. Ook een kijk in wie dat je bent als persoon en als artiest. One side of me, yeah. Voilà, de verschillende sides. En ik wens je ook heel veel succes met alles wat nog op je pad komt. En ook zeker 3 februari, de single. Niet vergeten. Niet. Maar we gaan nog wel reminders sturen. Mm-hmm. En ja, voor de rest wil ik gewoon nog eens dank zeggen voor de tijd. En ja, ik kan niet wachten voor wat er nog gaat komen. Ik ook niet. Thank you. It's my pleasure to be on a podcast.
another one. It's always fun. Voilà. Yes, thank En you. bij deze, dat was weer een aflevering van Jonaissance. Ik dank u voor uw tijd en tot de volgende. Jonaissance, what a feeling. Hopla.